Welkom boogschutter bij jouw kaartlegging voor de advieskaarten. En ik ga er nu in de eerste plaats voor zorgen dat al de kaarten op tafel klaar liggen. Zo, alle kaarten liggen hier voor jou klaar. En de eerste kaart is de kaart van duidelijkheid. Sluit je ogen even, adem de blauwheid van de hemel in. Voel een zacht briesje door je lichaam stromen. Er is rust, er is duidelijkheid. Er heeft zojuist een magische genezing plaatsgevonden. Een geschenk van je beschermengel. Moed. Jij hebt het in je. Doe het gewoon. Wij, je engelen, zullen je steunen. En dan hebben we de kaart van hart en ziel. Als je beslissing neemt, hou dan rekening met wat je hart en ziel je vertellen. Soms kan onze geest ons misleiden. Kies uit liefde en niet uit angst. En de kaart van de engelen antwoorden, die zeggen, denk nog eens na. En ik vind dat die eigenlijk hier heel mooi allemaal bij elkaar horen. Deze kaart vraagt aan jou om nog eens diep na te denken. Alles nog eens goed in overweging te nemen. Alvorens die definitieve beslissing te nemen. Alvorens over te gaan tot actie. En de kaart van de duidelijkheid, die kan daarbij helpen. Hè. Denk nog eens na, doe je ogen dicht, adem eens heel goed in en uit, concentreer je op je ademhaling. En wanneer je op je ademhaling gaat concentreren, dan kan je even de gedachten en de emoties tot rust laten komen. Want soms kan dat zo'n wirwar zijn. Emoties en gedachten, dat zijn net die dingen die heel luid roepen in ons hoofd. En onder het luidst voor onze aandacht schreeuwen. Maar deze kaart, die zegt, als je een beslissing neemt, hou dan rekening met wat je hart en ziel je vertellen. En dat wat je hart en je ziel jou vertelt, dat wordt jou ingefluisterd, hè? Dat net het stille stemmetje. En het is net door hier, dat is een soort van meditatieoefening hier ook, hè? Jouw ogen te sluiten en jou te focussen op jouw ademhaling, zodat je hier even die emoties en die gedachten en die overtuigingen even het zwijgen kunt opleggen, zodat je kan luisteren naar je hart en wat je ziel jou ingeeft. Omdat bij die emoties, bij die gedachten en die overtuigingen, daar kunnen angsten tussen zitten. En ja, is het een gezegde of is het een spreekwoord? Dat is een verschil tussen. Hè? Maar angst is een slechte raadgever, wordt gezegd. En op deze kaart staat ook, hè, ik kies uit liefde en niet uit angst. Vandaar dat het hier belangrijk is om die gedachten, die emoties en die overtuigingen, om die even stil te maken, zodat je kan horen wat jouw hart en jouw ziel jou ingeeft. En dat wordt jou ingegeven vanuit liefde. Dat is hetgene wat je echt graag wil. Nu, dan hebben we de kaart van de moed. In eerste instantie denk ik hierbij aan die oefening doen, die vraagt moed. Het zou kunnen dat je onder druk staat, dat mensen willen dat het vooruit gaat. Deze kaart zegt, ja, denk er toch nog maar een keer over na. Dan vraagt het moed om daar toch nog eens over na te denken. Anderzijds, wanneer jij je dan voor jou het duidelijk is geworden wat jouw hart en jouw ziel jou ingeeft, vind dan inderdaad de moed om dit te doen, wat jouw hart en jouw ziel ingeeft, wat jij vanuit liefde aangespoord wordt, aangemoedigd wordt om te doen en dan tot die actie over te gaan of dan tot dat besluit over te gaan. Zo, dit was jouw kaartlegging voor de advieskaarten. Fijn dat je keek en ik wens je nog een prettige dag.